Ja, de lammetjesdagen en zo. Dat is altijd echt een heel groot feest altijd voor ons. 2 dagen lang hebben we dat. En morgen hebben we dat ook nog. Dat doen we altijd bij de Pasen, altijd op Goede Vrijdag, Paaszaterdag. En dan mogen ze allemaal in de stal komen kijken. Dan mogen ze een lammetje vasthouden. Bij de foto erop en zo. Kijk, knuffelen. Een hele lieve, leuke dag voor jong en oud eigenlijk. Ja, eigenlijk echt wel voor jong en oud. Ook. Er zijn ook oma's. Er zijn echt ook een heleboel mensen die dan ook zeggen van... Ken ik geen kleinkinderen mee, ze zijn te groot. Maar toch kom ik even kijken. Hoe is dat idee toen destijds ontstaan om dit te gaan doen? Omdat er heel veel mensen kwamen, maar met lammen, natuurlijk een mekker in de stal, zou maar zeggen. Dus ja, wat ben je aan het doen? Natas, wat ben je aan het doen? En zo, ja. Mensen, kom maar meekijken, Ja, de regels zijn heel veel aangescherpt en zo. Dus we denken, ja, dat kan eigenlijk niet meer. We gaan gewoon helemaal volgens het compleet plaatje. En we gaan gewoon de stal openzetten voor iedereen. Hoe vinden de kinderen het? Ja, die vinden het echt leuk. Ja, kijk maar rond en zo. Ja, het is echt gewoon met een ijsjeskraam en ook een wafels en zo. Ja, het is feest voor iedereen, hè. Ja, wat ben je aan het doen vandaag? Lekker voor de lammetjes. Ja, een beetje aan het aaien en een keer een wafeltje eten. Vind je lammetjes leuke dieren ook? Ja, we hebben ze thuis ook. Je hebt thuis ook lammetjes? Ja. Veel lammetjes? Ja. Dus eigenlijk doe je dit elke dag? Ja. En het is druk. Het is best wel een brokkendruk, ja. Zeker. Je speelt het weer ook gelukkig goed mee, hè? Zeker, ja hoor. Dan verlengt het ook een beetje buiten natuurlijk. Wel zo, binnen in de stal om de deur is toch beperkt natuurlijk. Al zo. Dus prachtig weer. Zo. Ja, wat wil men nog meer? Hè? Gaat u zelf nou ook zo meteen de stal en even knuffelen? Ik heb nog geknuffeld vanmorgen. ja, dat blijft ook me doen. Hè. Dat blijft me doen. Nou, echt is zo leuk. De aaibaar factor is natuurlijk heel mooi dan. Hè? Ja. Ik denk dat het vooral bij kinderen ook heel vaak meespeelt. Hè? Dat ze het zo schattig en lief vinden, al die lammetjes. Ja, zeker. Ja, zo. En dan een keertje, dan moeten ze erover aaien. En zo. Oh, het is wel heel zacht, hè? Oh, maar het is wel heel zacht, zeggen ze dan. En ik zag ook nog een gratis appel mogen ze ophalen. Ja, ze moeten ook allemaal gratis appel hebben. De vitamine moet natuurlijk ook een beetje aan denken. Mensen komen naar de deur in de winkel, maar niet alleen lammetjes, maar ook een winkel natuurlijk. Dus zo proberen we dat een beetje te combineren.